gaan langs het gemeentehuis. Nog hij nog één komt er zomaar links voorbij ook. Yes man, super tof dat je kijkt naar deze gloednieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Bjorn. In deze video heb ik een achtervolging van een motor met de persoon genaamd Richard Koekers die erop zit. Dit is een persoon die is niet helemaal goed in zijn hoofd, die heeft wat probleempjes. En dat merk je ook bij het einde van de achtervolging, dat gaat helemaal fout, dat gaat helemaal uit de stekken. Maar ja, dat zien jullie verder hoe het afloopt. Ik kan jullie alvast vertellen dat zijn hoge snelheden rijden is aan het rijden en die kan scheuren, jongen, dat is niet normaal. Vergeet zeker even niet te abonneren hier beneden, dat scheelt gratis. Doe ook zeker weten even dat blauwe duimpje omhoog. En dan gaan we nu gewoon lekker starten met de video. Veel kijkplezier. Dan wie zo rechts? Er komt een motor aan vanaf het ziekenhuis. Excuus. Hey, dat is die motor, Auto met één koplamp. Oh nee, niet. Er is een collega over. Dat is ik heb hier twee gasten achterin op het terrein rondlopen. Dat is hem. Ja, de 4206 heeft inmiddels de motor in het zicht met Richard Koekers. Die B-klasse. Noordoostelijke richting San Andreas even hierover. Zijn we nou de 291 of? 91 vlot erop. Ja, jongen, ik moet het allemaal nog aanpassen. Voormalige ADB, rechtsaf richting Blokkenpark. Ja, ik kan het volgende over. Positief, witte motor, zwarte motor. Ja, we rijden inmiddels oostelijke richting op de Ed Milton Parkway, richting Rode Garage over. Gaat rechtsaf bij Rode Garage, rechtdoor richting het slaat linksaf Rode Garage in over. 29 koppelverzoek. Ja, positief gekoppeld over. We slaan rechtsaf richting het HB. We zijn er bijna ter hoogte van tankstation HB over. Slaat daarna weer rechtsaf richting de Kellis Avenue. Weer terug richting Rode Garage over. We slaan linksaf. Verdomme! Andreas Avenue. We gaan daarna rechts richting de Lauwman over. Zo, over. Sta je in die winkel rustig op rondje te kopen. We slaan rechtsaf achter het ziekenhuis langs over, bij het gemeentehuis. We gaan het terrein van het ziekenhuis op over. Oh shit. Wat hier even, bijna. We rijden weer op de Doorse Drijf richting Blokkenpark over, oostelijke richting. We gaan rechtsaf terug richting Rode Garage over. We gaan weer richting Rode Garage. Neemt geen Rode Garage, rijden rechtdoor westelijke richting, richting het HB, op de San Andreas Avenue over. Hey, dat is die motor van net hier. Oh, zo. We slaan rechtsaf, Aluminium Avenue op, richting de Lauwman weer over. Noordelijke richting. We gaan rechtsaf langs de Lauwman over, Dorset Drive. We gaan weer rechtsaf langs de Lauwman Garage over. Gaan langs het gemeentehuis. 0501 komt er zomaar links voorbij over. We slaan rechtsaf. Carserway langs het ziekenhuis. Even gaan zien. We slaan weer rechtsaf. Kleuren met ijzer. Rijden om het gemeentehuis. Ga rechtdoor. De Rockford Drive. Hey, daar is slaan een rechtsaf. Boulevard Del Piero. Richting Autoarray. Rijden we nog steeds rondjes om het gemeentehuis over. Gemeentehuis ook wel. Ja, je rijdt hier in volle. Is dat veel? De persoon rijdt vrij langzaam nu, nog steeds. Ik probeer hem straks op een afschap als richting het ziekenhuis. Ja, omdraai, scheuren. Het was mijn bedoeling om hem af te remmen, maar hij reageerde helaas niet. We slaan weer rechtsaf om het ziekenhuis richting het gemeentehuis. We slaan linksaf richting de Lauwman, de Carsenwee. Oh, ja, hij komt terug. Rechtsaf. Portola Drive, rechtsaf weer richting het gemeentehuis. We rijden weer onder de tunnel gemeentehuis. En weer rechtsaf richting het ziekenhuis. Hij rijdt ook eens verkeerd. We gaan rechtdoor langs het ziekenhuis. We slaan weer rechtsaf. We komen uit op de Dorst Drive. We gaan weer rechtsaf het ziekenhuis op. Jongens. Carsenwee slaan we rechtsaf. Richting Oud ABB. Rijden nou echt over. Wat is hij nou? Oud ABB. We staan linksaf Sankt Pieters Boulevard. Dan rijden we rechtdoor omhoog richting van de PostNL. Richting PostNL, oké.
Zal ik proberen de inrit halverwege te blokkeren bij het ziekenhuis over? Negatieve, rijden nu helemaal omhoog. We rijden nu op de Eclipse Boulevard, staan rechtsaf richting de centrale bank. Oh, dat zie je, we zijn rechtsaf geslagen. Waarschijnlijk gaan we toch weer terug over. Ja. Zou je doortrappen hier rechts? Ja joh, plank man. Oh, zo gaan we steeg rechts, in. Maar... ja, maar ik doe de volgende rechts. Ja, maar dat... hier zijn ze al lang voorbij. Waar zijn ze nou weer in? Ja, zo'n we rechtsaf een steeg ingeslagen, terug richting beneden. We gaan weer terug richting het ziekenhuis. We rijden nu weer langs oud-ABB. Hier gaat echt even gas worden, jongen. We staan weer rechtsaf richting het ziekenhuis. Ja, ze gingen net rechtsaf. Karsen erbij. Rechtdoor en dan rechtsaf zo. Links trein van het ziekenhuis weer op. Ja, oké, rechtdoor. Oké, kan ook. Ik pak hem hier ook. Links, Blokkenpark. Vol gas nu, daar rijden richting rode garage. Pas gewoon bijna van de motorfiets af rijden. Rechtsaf. Nee, dat is die guy, dat is die guy. Langs de rode garage. San Andreas Avenue. Westelijke richting. We slaan rechtsaf. De Ginger Street op. We rijden onder dat gebouw door. Deze loopt een soort van dood. Oké, kom uit de San Andreas Avenue. We zijn weer op de San Andreas Avenue. We zijn rechts afgeslagen richting de Movie Parks. Oh, dat is er. Andere kant. We slaan weer rechtsaf richting de Rauwman. Haha, oké, daar zitten we close. Op de Heritage Way. Hier rechtdoor, ja, goeie. Ja, daar komen we tegemoet. Dorse Drive richting ziekenhuis. Wel, maar je eigen veiligheid als je gaat rennen, eventueel. Gewoon nimmer, zeker. Dorse Drive langs het ziekenhuis. Waarschijnlijk slaan we linksaf. Negatief. We slaan toch linksaf. Dorset Place. Scheuren met die zijs, jongen. Oh, die staan een auto verkeering. Oh, komen we uit Carsway, slaan we linksaf onder het ziekenhuis. Hij is afgestapt. Waarom? Hij rent hier. Mooi, hartstikke mooi. Goeie tering hoor. Nou. Dat zijn rijden niet zo. Richard, heb je wat bij je? Wat je niet bij je mag hebben. Gaan we even kijken. Hebben jullie rustmedicatie? Hallo. Je hebt een breekijzer, dus je kan één... Handel maar! Ja, moment, ik wacht even op de agent. Staat Rick naast me of niet? Is bij me? Rick? Mag ik een breekijzer afnemen van deze... Ja, top. Meneer, doet u vrijwillig afstand van breekijzer? Blijf dan maar! Doe je vrijwillig afstand van breekijzer? Richard! Pakken, kan ik het toch niet meer? Mond uit! Goed zo, even tot rust komen nu, hè? Goed zo, dat is wat we nodig hebben. Even de rust nu proberen te behouden, ja? Zullen we gewoon even gaan zitten, Richard? Goed zo. Ja, gaan we even zitten. Dan ga ik je even loslaten. En dan ga je gewoon rustig zitten. Niet vluchten, want dan heb je een probleem, hè? Heel goed. Zo. Top. Boeken. Ja? Of iemand anders. Wat is gebeurd? Vertel het eens. Ik kon het niet meer. Wat kon je niet meer? Ik probeerde mezelf te beheersen. Ja, maar wat gebeurde er dat het niet lukte? Te veel prikkels. Op 91 stuk. Te veel prikkels, waardoor? Die gooit dan links met masker, is dat gewoon dezelfde persoon? Door de mensen, door de kleuren, de lichten. Alles. Alles bij elkaar. Okay. Ik werd boos en toen sloeg ik tegen die politieauto. Ja. En toen ik hier kwam, toen ja, jullie gingen bellen, ik kon mezelf niet meer beheersen. Ja. En hoe is het nu in je hoofd? Te druk. Richard, zullen we even naar je kamer gaan? Misschien dat Word ik dan opgesloten hier? Nee, we gaan eerst even naar je kamer om het uit te praten. Ja. Want dan staan er te veel collega's nu omheen. Even mee naar boven bij mij? Ja.
Loop maar even mee. Kom. Ja. Kom. Wil je dat ik meeloop? Zal ik je handboeien even losmaken? Of Moeke, hoe maak je... Nou, ik weet niet of dat... Ja, ja, ja. Oké, okay, loop maar gewoon even mee. Ja? Kom maar. Nee, blijf jij maar hier, chefke. Zes, als jij bij de 91, of sorry, als jij gewoon bij de 91 instapt. De 0501 en de 4201 gaan even met Richard Koekjes naar zijn kamer. Om even rustig met hem te praten, over. Meneer, wat doet u hier precies? U mag even uw weg vervolgen. Dit is niet mijn auto, dus... Oké, okay. Maar wat doet u hier dan? Ja, die auto kan niet op slot, ik blijf bij die auto stappen. Oké. Okay. Motorrijder is weer terug. Ja. Hij wilde net volgens mij maar shooten, maar toen kwamen jullie. De 501 en de 4201 schakelen even naar frequentie waar, zodat je een vrije porto hebt over. Ja, dat is een server staan de hele tijd. Ja, ik zal wel moeten. Ik wil blijven leven. Jongen. Ja, ik weet niet waarom eigenlijk, waarom je altijd doet het. Zou ik misschien jouw nummer mogen? Ja, dat mag. Zo, nummer is wel uitgewisseld. Ja, ik heb meer politieagenten nodig in mijn contact. Ja, maar weet je wat ook is? Ik kan Bjorn bellen als hij weer crasht naar een ambulance hier, hoeven wij niet meer te komen. Dat kan ook. Maar die motorrijden mogen we zo meteen wel even controleren. Ja, hij staat technisch gezien op verboden terrein, dus die gaan we in principe, die gaat sowieso gelijk wegrijden als we hem proberen te pakken over. Eerst deze guy even pakken. Ja, die pakken we niet zomaar. We kunnen beter gewoon rustig doen, want hij blijft terugkomen. Ja, dat is waar. Dus die pak je echt niet zomaar. Nou ja, hij heeft een vuurwapen op zak, dus hij wil niet gepakt worden. Laat het daarop houden. Trouwens, op Blokkenpark is iemand aangereden. Doe maar even dat achtervolgen. Positief, we hebben achtervolging. San Andreas, opnieuw. Zojuist rode garage gepasseerd over.